Haal die brood uit die penning uit. Zet een klein beetje boter op. Zet zo'n klein stukje boter op. Zet zo'n klein stukje boter op. Laat het lekker lekker. Laat het lekker lekker. Damn, mams. Wat? Ik heb nooit een ongeluk gezien. Nie. Nee, nou dat mijn ma lijkt als een voorbeeld van iemand wat een rovenleven gaat. Drikkers, ik denk ook graag voor jokes. Hè. Maar een beetje zeker water, alsjeblieft. Suikerwater? Ja, kind. Lijkt mijn ma dan een skok. Jij vraagt nog. Ik heb amper aan niks meer alleen. Hoezo? Wat is gebeurd? Kan jij niet zien hoe ik lijk? Nee, ik draai het maar nog uitfigure, maar mijn ma zei dan nog niks. Nee, maar dan moet je leren om recht te vragen. Moet niet eerst draaien snaar, dus dan ben ik nog recht. Ik wil wie wat gebeurt. Oké, sorry dan. Sorry. Zo gaan mijn ma nu voor mij zeggen wat gebeurt of niet? Ons was een ongeluk. Ons? Ja, Wie is ons? ik en die driving mannetje. Die driving instructor. Man, wat ook al die man wil noemen. Waar was mijn ma in een ongeluk? Hier ook aan die zwembad. Waar kan die zwembad? Wacht. Maar daar was niks behalve net boom, maar waar kan die zwembad? Precies. Zo nou, waar was die ongeluk? En die boom. Heeft mijn ma in een boom vastgereden? Ik heb zo pas dat voor jou gezegd. Nee, zoveel woorden niet. Dus kom ik vragen. Nou, jij weet nou, Drikkers, ik heb in een boom vastgereden. Ja, dat moet ernstig wees. Jij moet zien hoe die boom. En die driving instructor? Wat van hem? Als hij ook daar allemaal rijdt. Ja, hij was al rijden. Hij moest al rijden en zijn mond is er toch al weggelopen. Wist ik dat er een rit aan Nalen zo pas een ongeluk was? Wie het was aangesteekt. Hoe bedoel mijn ma? Mijn ma had nog gezegd samen is er een rit in zijn mond gezet. Drikkers, die man die zich rijden in zijn mond had, nog voor die ongeluk gebeurd. Damn! Zo nou, wanneer is mijn ma zijn next les? En jij doof. Nee, kom vragen mijn ma mij nog zo. Want ik het zo pas over vertel, ik was een ongeluk. En jij waarom mijn niks les. Dus wat de kamer gaan doen? Nee, maar zij kan nog afgeschreven. Nee, ik weet het. Maar daar kan gaan niet bij je gewoon weer op pad wezen. Oh? Mijn ma, waarom? Wat is dat, Drikkers? Heeft mijn ma daar aan mijn ma zijn driverslicense gekregen? En aan jij. En dit is ook gewoon een ongeluk. Sorry. Oh. Hi daar, Sari van die Karoo. Dank je dat jij hierdie video gekeken en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En lotto. Goodbye.